Beste kijker, op 17 en 18 september 2013 was Vandana Shiva te gast in België. Zij is Indische wetenschapster en activiste en is wereldwijd bekend als speelfiguur in de strijd tegen GGO's en patentering van zaden. Ze werd genomineerd voor de Nobelprijs voor de Vrede en is een van de meest invloedrijke denkers volgens het Post-Growth Institute. In Gent kon ze spreken voor een volle zaal. Meer dan 600 mensen waren aanwezig. Haar boodschap is dan ook belangrijk. Ze strijdt namelijk tegen de patentering van zaden. Zaden kunnen nooit beschouwd worden alleen als grondstoffen, maar dragen het begin van alle leven in zich. Generaties van kleine boeren hebben selecties gemaakt van zaden en verbeteren zo hun teelt op een natuurlijke manier. Maar nu willen enkele grote multinationals het monopolie op de zadenmarkt. Enkel en alleen met het oog op korte termijn winst. Binnenkort wordt er een nieuwe wet gestemd in het Europees Parlement, die enkel gericht is op de voordelen voor deze multinationals, kleine boeren en kleine landbouwbedrijfjes die een natuurlijk divers en duurzaam voedselsysteem willen verder zetten, worden hierbij buitenspel gezet. Vandana Shiva roept op tot het bundelen van krachten om actief en openlijk op te komen voor een duurzame wereld en te strijden tegen de multinationals die dit in de weg staan. Beste kijker, dit gaat tenslotte over onze dagelijkse voeding en onze gezondheid. Wie kan daar niet om bekommerd zijn? Dat was het voor vandaag. Maak het nieuws bekend en graag tot ziens op Klaagmuur TV.